Van Simmer in Friesland ben ik joerd in Smellingeloon. En de vlaag gaat uit in de Drachtster Compagnie. Aanstaan ging ik op visite bij Mart. Mart komt van Haarlem, maar hij voert het hectische leven van de Ronenstad achter hem litten. En de stilte en de rest het er nou voen hier in Drachtster Compagnie. We gaan hier dus eigenlijk gewoon onder de grond. We gaan letterlijk onder de grond. Precies. Nou, dit is 80 centimeter dik, dus het geeft ook nog spontaan verkoeling. Dat hebben ze ook bij de plaatselijke pizzeria, hè? Bij de plaatselijke pizzeria. Precies, ja. Ja, daar zag we dus Haasen. Eerst wil ik alles weten van Drachtster Compagnie. En de man die me daar alles over vertellen kan, dat is Gauke. Gauke, dan ben je hier hik en tuin, hè? Absoluut. Nee, volle tevreden niet? Absoluut. Ik maak geweldig graag. Ja, wat maakt het Drachtster Compagnie nou zo mooi dan? De Drachtster Compagnie, dat is eigenlijk een heel mooi, rustig dorp. Dat je heerlijk waar je kan. Ja, dat is Compagnie. Oh, dit is wel een echt verkeerpraatje, hè, van Drachtster Compagnie. Maar het is dat. Ja. En wat kun je dan vertellen over Drachtster Compagnie? Nou, de Drachtster Compagnie is ontstaan uit turf. Ja. Dat is uit, die we opgeroepen hebben. Daardoor ontstaan hier lange wieken. Die staan haaks op een hoofdwik, dat is de veert. Ja. En daardoor kwam er land vrij en dat we een colliselandscapen nemen ze dat. Nou, en daar ben we eigenlijk heel bekend om het colliselandschap. Ja. Maar je bent dus ontstaan uit turf. Uit turf. Ja, zo daarop zie weer ik, want dit symboliseert de turf. Dit is een turfmonument. Dit is een turfmonument. Ja, 3 turven. Ja, dit is dus de veert. Dit is de veert. En hier komen dus, weet ik het oer hier, al die wieken die komen hier op uit. Ja, dat ben heel brood, hè? Ja, hè? Ja. En dat rent ik terug, die wieken, die rennen daar ook nog al hier. Nou, en daar terug, als het colliselandschap is daar terug ontstaan. En dan ben je Rutskop. Ja, mooi toch? Ja. Want wist je, wie ga je naar bij hem? Dus ik moet maar zeggen, ik ga maat en die ben op een klaai. Nou, dat net bij, als je daar pisje, maar dan kan je naar een been vinden. Nou, jawel hoor. Ja. Ja. Wat echt opvalt hier in de Drachtster Compagnie is de stilte en de rest. En om die rest echt naar boven te helpen, kies je zelfs massages krijgen. Ik ben hier bezig met een gwasjebehandeling. Ik ga mij deze jaren stien en olie. Dat is Chinese olie, er zitten al die kruiden in. En dat ontspant, dat verwarmt en dat verzacht. Waardoor de behandeling noffelijker is. En door mij deze jaren stien over het lief te gaan, schraap ik door de wrijving, komen de afvalstoffen omhoog die in het lichaam verstopt zitten. En die afvalstoffen die kennen in het lichaam komen door stress, door voeding, door alcohol, drugs. En door de wrijving komt er een minuscuul drupje bloed of lymfevocht in die lichaam komen. En dan had hij zijn lichaam zoiets van, oh, maar dat jet je net. En dan gaat hij het zelf oproemen. Maar hij heeft hier geen winkels? Nee. En oude gebouwen? Eigenlijk net, nee. Net echt oud. Zelfs net een kerken? Nee. Ja, die gingen we wel. Ja? Maar ja, die is al brand. Vertel eens, wat betekent dit al hier, Gauke? Nou. Die wietebaan. Die wietebaan, ja? Dat zijn de wieken. Dat ben de wieken. Ja. En dan die rode vlaggen, dat zijn de turven.
Dit is turf. Ja, dat is turf. Die ben ook groen. Ja? Dan is juist de klaver. De Ja. klaver, nou, dat is van de grijden, dat snapt wel. Dan is dat de reerde, dat is de heide. Ja? En dat gele, dat is de zangroom. Als de heide ook graaft, dan had ze zangroom. En dit is dus de echte originele De vlagen. Kompenijstervlagen. Alsjeblieft, de Ja. Kompenijstervlagen. Ja. En dat is hier hik en tuin. Ja, absoluut. Ja. Ja. Hoe zou je nou een Kompenijster omschrijven? Een echte Kompenijster. Een echte kompenijster. Peer weer een tuiken gewoon. Dat is een echte kompenijster. Ja, ja. Ja? Ja, dat komt het joden en dat komt mooi wel. Beetje een Bourgondier. Ja, misschien ik wel. Ja, wel makkelijk. Misschien makkelijk man. Die saaie de waren lussen. Nou? En daarom heeft ze ook wel een beetje behoefte aan import in het warm. Absoluut, absoluut. We maken de scheuren wat doen. En die haar is ook een beetje scherp. Kom op jongens, maar het moet wat gebeuren hè. Ja. Zei het. Ja, want een Kompenijster is het Oh ja. lekker tuiken. Ja, absoluut. Ja. Genieten van het leven. Ah, dat doe ik, ja. Ja, want als ik het hou hoe draagt de Kompenijen, dan begin jouw eigen een beetje te twinkelen. Ja, maar dat is ik zo. Ik vind het een prachtdorp. Het hard nekje, hè. Dat weet ik wel. Maar het is een geweldig dorp om te wijnen. Ja. Dat is gewoon zo. Ik ging op visite bij Mart. Mart komt uit Haarlem en woont nu in het prachtige Veerboerkerijtje. Mart, hoe kom jij nou hier terecht? Ja, ik zocht rust. Ik woonde in de Randstad mijn hele leven en ik merkte dat ik de laatste tijd wat vaker met mijn vriendin een natuurhuisje zocht. En eigenlijk een beetje was op zoek naar ontspanning en naar natuur en dat hadden we daar niet. En Je wilde rust. toen zocht ik ruimte en rust en dat heb ik gevonden in de Drachtse Compagnie. Ja, wat kan je vertellen over dit boerderijtje? Het is een prachtig ik ouderwets... ben daar verliefd op. Het is een huisje, het heeft een mooie historie, het is 130 jaar oud. Het heeft vroeger een imkerhuske als bestemming gehad, dus misschien dat er een imker gewoond heeft. Het is gezellig, romantisch, het is een Hans en Grietje huisje met heel veel ruimte, dus ik ben gelukkig. Ja, Hans en Grietje zeg je, het ziet er wel wat klein uit. Hè? Ja, maar dat is het niet. Dat is het niet. Het is groter dan je denkt? Ja, ik heb iets speciaals, daarvoor ben ik er ook mede verliefd op geworden. Ik heb natuurlijk slaapkamers onder de grond en dat scheelt een airco en dat is ideaal. Dan moet je zomaar even kijken. Laat ik het je zien. Welkom in Friesland, zeggen ze dan. Hè? Zo is het. Je moet alleen even bukken, jij. Ja, dat denk ik ook. Jij zocht rust, maar hoe Ja. zag dat hectische leven in Haarlem er dan uit? Nou, kijk, als ik het persoonlijk trek, ik werk te veel en misschien wel veel te veel. En ik dacht op een gegeven moment van ja, als ik ben 54 en als ik hier niets aan ga doen, dan kom ik hier niet uit. En ik zocht ruimte, ik zocht een beetje natuur. En ik heb nu de mooiste manier van ontspanning. Dat is onkruid trekken en bomen wieden en spechten kijken en sterren zien. Die mooie kelder. Waar jullie slapen? Ja, kijk. We gaan hier dus eigenlijk gewoon onder de grond. We gaan letterlijk onder de grond. Precies. Nou, dit is 80 centimeter dik, dus het geeft ook nog spontaan verkoeling. Dat hebben ze ook bij de plaatselijke pizzeria, hè? Bij de plaatselijke pizzeria. Precies, ja. En dan heb je hier de slaapkamer waar mijn kinderen dan zijn als ze komen logeren. En de luiken geven genoeg daglicht. En dit is wat ik je net zei. Als je het huisje zag op Funda, zou je denken van nou, dat is eigenlijk hartstikke klein. Ja. Maar je hebt onder de grond gewoon nog bijna 100 vierkante meter aan ruimte in slaapkamers. Dus het is voor mij ideaal. Hier zal ik nog een keer een bestemming voor vinden. Ik gebruik nu het rommelhokje, maar ik overweeg om hier een soort inloopkastje te maken. En dit is dan, hoe heet zoiets? Hier slaapt de baas. Ja. Ikke. Hey, prachtig. En wat ook ontzettend fijn is, ik had altijd herrie, 's nachts. Maar het enige wat ik hier heb is de vogeltjes die tegen me zeggen, je moet eruit. Mierhuis Friesland zit erop. Manje, dan is mijn collega Jantine Weidenaar in Lippenhuizen. Maar de Drachtse Kompenijen is simmer in Friesland.